Een elektrische auto met een grote autonomie voor minder dan 40.000 euro. Alleen in je dromen? Toch niet. De Hyundai Ioniq 5, de autosensatie van de herfst. Een elektrische auto die er deze keer niet uitziet als een strijkijzer en die u in minder dan één dag tot aan de Côte d'Azur brengt. Met dit model is elektrisch rijden ook vrijheid. Weinigen denken nog niet zo over elektrisch rijden. En toch is het de durf en de creativiteit van deze lijnen die spreken. Flush deurgrepen, LED pixellichten, bumper met actieve luchtinlaten en vooral een gigantische wielbasis om dit gevoel van vrijheid over te brengen op het interieur. Met deze horizontale indeling en deze volledig verstelbare stoel die beschikbaar is op de Balance versie. De topversie voegt het zonnedak, de verschuifbare middenconsole en de achterbank toe om nog beter gebruik te maken van de recordbrekende bewoonbaarheid. En dit is leuk, een adapter waarmee je elk elektrisch apparaat kunt opladen. Dankzij een omgekeerde oplaadtechnologie. Tja, elektriciteit is flexibiliteit. In deze versie met de achterwielaandrijving duwt hij je vooruit. Hij kleeft aan de weg en het stuurgevoel is goed. De rem daarentegen is niet kunstmatig, met verschillende niveaus van regeneratie met de befaamde i-pedaalfunctie om met één voet te rijden. De Ioniq 5 inaugureert het nieuwe modulaire platform dat gereserveerd is voor de toekomstige elektrische gamma van het merk. Je kan kiezen uit twee accupacks met 800 volt batterijen. Dit maakt ultrasnel opladen mogelijk tot 220 kilowatt. Dit is genoeg om 100 kilometer autonomie op te laden in minder dan 5 minuten. De Ioniq 5 is verkrijgbaar met 3 vermogens, 2 soorten transmissies en 2 accupakketten voor een actieradius tot 481 kilometer. Een volledige oplading duurt tussen de 5 en 6,5 uur op netstroom. Met een laadstation van 350 kilowatt kan het in 18 minuten van 10 naar 80% gaan. De BEV is er niet in Vlaanderen, evenals de verkeersbelasting. Brussel en Wallonië rekenen €61,50 en €80,52. De Ioniq 5 start vanaf iets meer dan 38.000 euro, exclusief BTW.